Ja, en ondertussen zijn we alweer op de fiets geklommen, want het Belang van Limburg, TV Limburg en de provincie gaan op zoek naar het mooiste plekje langs het fietsenroutenetwerk in Limburg. En we doen daarvoor beroep op jullie thuis. Als jullie zeggen van ik heb een heel mooi plekje, een heel mooie plaats waar ik tot rust kan komen, maak daar een foto van en zet die dan op de website van toerismelimburg.be/favoriete plekje. En de man die dat ook heeft gedaan is de oud-burgemeester van Lanaken en dat is Alex van Gronsveld. Goedemiddag Alex, je bent al vlot aan het fietsen, je bent een vervent fietser precies. We fietsen heel veel Ja. en er is niks zo fijn als fietsen, ook niks zo gezond als fietsen. Ja. En jij hebt ook een foto gemaakt van jouw favoriete plekje, was dat moeilijk? Heel moeilijk. Als oud-burgemeester van Lanaken was het dus heel moeilijk om zo'n favoriete plekje te vinden, want we hebben bij ons het mooiste dorp, Oud-Rekem. We hebben de gerestaureerde Waterburgt, Pietersum, met het prachtige domein, de kinderboerderij. Maar we hebben ook Hocht, het domein, met aan de ene kant de Zuid-Willemsvaart, aan de andere kant verbindingskanalen. Het Albertkanaal is er dan nog. En we hebben het Nationaal Park Hoge Kempen, ook daar heb je tientallen mooie plekjes. Dus het was heel moeilijk, maar ik heb toch gekozen niet voor die 4, maar voor nog een ander, voor de Maas in Smeermaas. Ah ja. Omdat de Maas is een wildwaterrivier, een meanderende wildwaterrivier, die de grensmaas vormt, de grens tussen België en Nederland. Ja. En 40 kilometer lang kun je dan prachtig fietsen van Smeermaas tot Kessenich. Ja. En dan heb je de mooiste natuur en de mooiste uiterwaarden die je kunt dromen. Ja. Dus met andere woorden, er is niks zo mooi als in feite te kunnen fietsen langs die Maas op de Winterdijk of de Zomerdijk en te genieten van de mooie natuur en van dat prachtige snoer van tientallen Maasdorpjes die daar achter elkaar aan geregen zijn. Het lijkt of je ze allemaal kent. Ik ken ze eigenlijk allemaal, want ik doe die tour minstens 25 keer per jaar. Oh, waarom? Dus aan de Belgische kant vertrek ik in Smeermaas, rijd of fiets tot Kessenich en steek in Maaseik de Maas over en kom aan de andere kant terug tot Maastricht en dan heb ik 75 kilometer gefietst. Echt voor het plezier, voor je conditie? Voor het plezier, ook omwille van de conditie, de gezondheid, maar in ieder seizoen is die Maas en de uiterwaarden en de omgeving en de natuur zo prachtig dat je niet kunt geloven dat dat Limburg is. Ja, maar je fietst wel wat per jaar, denk ik, hè? Als je ik zit in een fietsclub die sowieso al 3 keer per week gaat fietsen. De zondag voormiddag, de dinsdag en de donderdag namiddag. En dan fiets ik nog heel veel voor Toerisme Limburg, want ik mag daar eigenlijk een soort consult zijn voor het fietsroutenetwerk om de kwaliteit te bewaken van het fietsroutenetwerk in 18 gemeenten. 18? 18, dat is van Noord-Limburg, maar dan aan de Maaskant, dus Kinrooy en Bocholt, tot in het zuiden Herstap, Voeren, Tongeren. Ja, dus dan kom je wel vaker langs mooie plekjes. Ik zie dus heel veel mooie plekjes. Limburg heeft er duizenden. Ja. En geniet je daar dan ook echt van? Neem je soms eens rust? Ik neem ook vrij veel foto's onderweg, niet alleen van de kwaliteit van het fietsroutenetwerk, maar ook van de mooie landschappen, van het mooi cultuurhistorisch erfgoed, een mooie watermolen, een mooi kasteel, een mooie kasteelboerderij bijvoorbeeld. Nieuwe suggesties soms ook? Oh ja, er zijn altijd nieuwe dingen. We zijn nu maar pas bezig over de middeleeuwse haven in Maaseik, die daar ligt, maar niet eigenlijk ontsloten is. De mensen weten niet dat daar een middeleeuwse haven ligt. Ze is er nogthans. Maar zo heb je in iedere gemeente tientallen mooie plekjes waarvan je zegt van wauw, als de mensen dit eens zouden weten, dan zouden ze hier zeker stilhouden of althouden. Ja. Dus zo passeert een oud-burgemeester zijn tijd? Of zo komt hij zijn tijd door? Zo breng ik niet alleen mijn tijd door, maar zo werk ik aan de conditie en aan de gezondheid. Ja. En dat is wel het mooiste wat je kunt doen, fietsen. Op de fiets? Op de fiets, in de natuur. Ja. Goed, heel mooi Alex. Fijn dat jij een mooie foto hebt doorgestuurd. Ook die foto komt op de website van Toerisme Limburg. Jullie thuis kunnen stemmen, want het is de bedoeling dat elke foto zoveel mogelijk stemmen verzamelt natuurlijk. En die gaat dan misschien wel naar huis met een prijs van €500 voor een verblijf in onze provincie. Is ook nog schoon, zijn dat is ook zo. Dus stemmen, dat is de boodschap. Ja, en jijzelf mag natuurlijk ook nog altijd een foto uploaden.